Het sfeervak Tribune Zuid in de Kristal-arena verhuist naar de staanplaatsen achter het doel. Die beslissing werd genomen door de supporters van de club. Dat maakte algemeen directeur Patrick Janssens bekend op de oefenstage van Genk in Turkije. Philippe de Hologne had met Janssens een gesprek over zijn eerste maanden als algemeen directeur. Racing Genk logeert hier in dit riante hotel aan de woelige Middellandse Zee in Side. En ook algemeen directeur Patrick Janssens is erbij. Vandaag maakte hij bekend dat de sfeervak Tribune Zuid ontmanteld wordt. De harde kern kan nu achter het doel staan. En dat na maanden van overleg. Dat betekent dat het een zittribune wordt zoals alle andere zittribunes. Maar aan de andere kant dat beneden we terug veel meer sfeer gaan krijgen zoals het in de vroegere jaren was. En zoals ik trouwens zelf ook als bezoekend supporter dikwijls heb meegemaakt. Dus, en we gaan het de bezoekende supporters terug zo moeilijk mogelijk maken. Hi everybody. How are you? Met Kapasele en onder meer deze Okrashvili en Milenkovic heeft Racing Genk spelers met groeimarge in huis. Als ik kijk naar onze kern, dan zie ik daar heel veel talent in. Heel veel jeugd ook en dat maakt me heel optimistisch voor de toekomst. En dat betekent ook dat we misschien de volgende jaren niet de club zullen zijn die grote vedetten gaan aantrekken, maar dat we zoals we vroeger ook gedaan hebben, misschien de club kunnen zijn die vedetten gaat maken. En dat is denk ik ook veel aangenamer voor de supporters en kan tot goede resultaten leiden. De Mercato is begonnen en wat nu met de spelersgroep? De club moet saneren en toppers als Kara brengen nu eenmaal geld op. Maar die is misschien weg. Dat denk ik niet. Kara? Dat is geen enkele aanwijzing toe. Nu, wij zijn een club die, wanneer er aanbiedingen komen waar je niet kan aan weerstaan, oké, maar dat geldt voor elke speler. Maar we hebben op dit moment niemand in de etalage staan. En het belangrijkste denk ik voor ons transferperiode nu is zorgen dat we deze kern zo sterk mogelijk bij elkaar houden en kunnen laten groeien. Patrick Janssens, 5 maanden aan de slag bij Genk, geniet op deze stage. De overstap van de politiek naar het voetbal bevalt hem. Dat is ook interessant om eens iets helemaal verschillend te doen. Je leert allerlei dingen bij, je komt in een andere omgeving, in een zeer aangename omgeving bovendien. Er is toch iets meer constructieve sfeer in Limburg in het algemeen en rond Racing Genk in het bijzonder dan wat ik in Antwerpen in de politiek gewend was. Ook in het Antwerpse voetbal trouwens. Dus dat is een aangename verademing voor mij. Dus ik heb me die overstap nog geen enkel moment beklaagd. Hier aan de woelige kust in Antalya beëindigt Racing Genk zijn derde dag van zijn winterstage. En het was ook een woelige periode. En de supporters hebben een tegemoetkoming gekregen. Zij krijgen een ander sfeervak. En hopelijk zorgt dat voor een schwung ook voor deze spelersgroep die trouwens vandaag 2 keer heel pittig trainde.